Op het Schouwburgplein stonden donderdag rond de klok van 5 de eerste wandelaars al te popelen. De 66e editie van de Aanvierdaagse ging namelijk van start. We hebben met de voorinschrijving al zo'n 3200 wandelaars per dag. Ik denk dat er iedere dag misschien nog een paar bij kunnen komen, dus we zitten wel weer behoorlijk op niveau. Ja. En ook dit jaar is het weer mogelijk om op zondag de 25 en de 20 kilometer te lopen. Hoe wordt dat ontvangen? Ja, dat was vorig jaar een groot succes onder de echte fervente wandelaars. En ik merk dat daar ook wel belangstelling voor is. Dus ik verwacht dit jaar ook weer vrij veel wandelaars daarop. Ja. Vorig jaar was het heel zonnig, maar dit keer lijkt de weersverwachting niet ideaal. Houden jullie daar nog rekening mee? Uiteraard houden we die in de gaten. De regen kunnen we niet zoveel aan doen en ja, die valt. Onweer houden we uiteraard wel in de gaten. En zoals het er nu naar uitziet gaat zaterdag en zondag sowieso iets beter worden. Dus ik hoop dat we dan in ieder geval misschien een klein beetje zonnetje erbij hebben. Maar zo te zien houdt de naderende regen de kinderen niet tegen. Nee, de kinderen niet. Ik denk dat de ouders er meer last van hebben. En heb je dan nog een boodschap voor alle wandelaars? Nee, alleen maar veel plezier maken en zorgen dat ze gezond weer binnenkomen. Tot en met zondag zijn de wandelaars in de Venrijse omgeving te vinden. Het feestelijk défilé start vanaf 1 uur.